Hoe zijn jullie opgekomen om een toeristentreintje te houden? Het was zo dat mensen hier wel zelfstandig, als gezin, konden wandelen of fietsen of iets bezoeken. Maar daar werd niks in groepen georganiseerd. En toen zijn we er 4 jaar geleden op gekomen om met het treintje, wat van een particulier is, om dat te huren. En vanuit het VVV startende een tocht te maken naar het natuurgebied wat hier oostelijk van het dorp ligt. En bij de meeste mensen uit de regio en de toeristen niet zo bekend is, omdat de toeristen meestal westelijk van het dorp zitten. Vandaar zijn we dat gestart en altijd op donderdag en aangepast aan app. Is er veel animo voor? Ja, ontzettend. Ja. Nu is het nog voor in het seizoen, nog niet heel Nederland heeft vakantie, maar het wordt alleen maar drukker en het is altijd vol. Mijn naam is Jaap Wolfert. Ik ben hier in de functie van chauffeur van deze trein, van de Crea Trent Express. De trein die huurt de VVV, waar we nu momenteel dus voor rijden, van dit bedrijf. Dat is de familie De Koeier, die wonen een retrangement Sluis in die konterij. Bij de mensen beter bekend als de voormalige droogbloemzolder. Die is een paar jaar terug in zijn totaliteit afgebrand. En die zijn nu onder deze naam verder gegaan. En daar huren ze dus in dit geval van de VVV die trein van. En wij rijden daar dus mee met toeristen voor de VVV en ook voor het Visserijmuseum. Doen jullie dit vrijwillig? Dat is vrijwilligerswerk, ja. En heeft het nog steeds naar uw zin? Het is leuk werk om te doen, want het zijn dus steeds andere mensen. En ook veel kinderen gaan ermee, zeker met deze buitenrit. En dat is altijd dankbaar werk om te doen. Hoe bent u terecht geraakt als gids bij de toeristentreintje? Nou, het toeristentreintje is eigenlijk ontstaan nadat er gevraagd werd naar een excursie voor de Week van de Zee. En toen heb ik gezegd van nummer 1 Hoofdplaat, dat is eigenlijk een heel leuk gebied. Heel veel, daar zijn nog weinig excursies, dus daar ben ik toen aan de gang gegaan. En het Zeeuwse landschap heeft het ook opgenomen. En zijn er meer gidsen die ook samen met mij dat doen. Wat vond u vandaag van het toeristentreintje? Geweldig, heel erg leuk. Voor jong en oud, een goede gids. Geweldig leuk. Eerst Bresjes rond te kijken, dan naar het natuurgebied. Prachtige strandwandeling. Echt, alles. De vogels, geweldig veel vogels. De zeehondjes hebben we gezien. En puur natuur. En hoe vind jij het hier vandaag? Mooi. Ja? Wat vind je er mooi aan? Om te zien hoe het dood is. Zijn jullie op vakantie? Ja, Waar zitten jullie op vakantie? in Breskes. En hoe komen jullie erop om mee te gaan rijden met het toeristentreintje? Mijn opa heeft ons ingeschreven. Ja? Ja. En hoe bevalt je tot nu toe? Heel leuk. Ja? Ja. En wat vind je heel leuk aan? Gewoon met treintje rijden zelf is al heel leuk. En dan met die wandeling, dat is wel heel leuk. Ja.